Het college van Noord-Friesland had besloten de exploitatieovereenkomst met Optisport voor Ieperloft zwembad het Paradieske in Kolm, die het eindigt op 1 januari 2026, voor 1 januari 2026 op te zetten. De overeenkomst zou automatisch met 10 jaar verlengen worden. We willen zien naar de technische staat van het zwembad, want die is 60 jaar oud. Dus we moeten even goed weten wat we doen. En daarna moeten we wagen van ja, en wat doen we nou? Moet er wat gebeuren? Moet je worden keuzes? Dat weet ik net. Dat is ik aan de gemeenteraad. Geen ik net door. Maar we willen even de ruimte hebben om daarna te zien. Ons ben we weer 10 jaar verder. En dan kunnen we dan pas eventueel wat doen. Het technisch onderzoek wordt dient door een externe partij. Zo'n technisch onderzoek, daar hebben we zelf de mensen net voor. En we willen ook wat hulp hebben om te zien van wat is de rol van dit zwembad hier in alle voorzieningen die we hier hebben. Zodat de gemeenteraad ook een goede afweging maakt van en hoe zorgen wij nou de toekomst van dit zwembad? De toekomst van het Paradieske leidt nu nog vol slijniepen. Ik kan net in de toekomst zien, dat is een afweging die de gemeenteraad maakt. Dat ken ik net wel. Ik kan alleen nog in beeld brengen van wat is de toestand van het zwembad, hoeveel kost het, welke mogelijkheden zijn er eventueel om het beheren te laten. En daarna is de keuze aan de gemeenteraad. Alleen het is altijd in de gemeenschap als Kolm en omstreken spietig dat zoiets ophoudt. Er zullen altijd mensen wezen en jeugd en oren belangstellenden die er wel heel erg belang bij hebben. Het zou jammer zijn als het helemaal verdwijnt, lijkt me. Ik ken ook mensen die iedere ochtend zomers daar hun baantjes strekken. En dat kunnen mensen takom hier en gewoon dwaan blijven. Het bad gaat gewoon weer open eind april begin mei. Dus we kunnen takom hier gewoon zwemmen. Maar daarna moet er wel een afweging komen van en hoe willen wij verder?